Yo beste kijkers, leuk dat jullie kijken naar alweer een nieuwe vlog. Vandaag ga ik naar iemand toe en die iemand gaan jullie zo zien. Tot zo. Vergeten te vloggen bij diegene, maar dat maakt niet uit. Ik kom net terug van iemand, maar ik was helemaal vergeten te vloggen, dus sorry daarvoor. Maar ik ben nu weer even onderweg naar huis. Yo kijkers, leuk dat jullie mijn video hebben gezien. Dit was misschien een beetje een rare video, omdat ja, ik was dus aan het filmen die dag en daarna ben ik allemaal dingen vergeten te filmen en ik was het helemaal vergeten. En daarna moest ik dus gaan editen, maar ik had mijn laptop niet en die stond weer ergens anders, dus ik kon ook niet editen en zo. Dus de outro neem ik dus nu op vandaag en er zit een beetje vlog van gisteren in. Het is best wel kort denk ik, misschien nog niet eens een minuut, maar ik hoop dat jullie het alsnog leuk hebben gevonden.